Hey, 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 kom van de dagen. Was kon je niet meer? Nee, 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 van de dagen. Was kon je niet meer? Kom van de dagen. Dit is de laatste keer. Telefonie, dat is een rare persoon. Het wordt bij de groen, nee, dat vindt er niet aan. Het kan hem niet schelen, nee, het is het hele nog. Want zijn member op komt er al. Kom van de dagen, was kon je niet meer? Nee, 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 van de dagen, was kon je niet meer? Kom van de dagen, dit is de laatste keer. Het is een noffelig plakje, dat vind ik heel erg van diep. Der boven op dak is hij de koning te riek. Kom van dat dak af voordat ik het besteer. Daarom roepen wij nou alle yeah. Kom van dat dak af, was kon je niet meer? Nee, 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 van dat dak af, was kon je niet meer? Kom van dat dak af, dit is de laatste keer. Telefonie, dat is een rare persoon. Het wordt bij de groen, nee, dat vindt er niet aan. Kom van de dak af voordat ik het besteer. Daarom roepen wij nu alle, yeah. Kom van de